Goedemorgen. Morgen. Het is vandaag 10 juli, zondag. En we rijden weer een stukje nadat we enkele dagen aan het water hebben gestaan boven Moskozel. En we rijden naar Moskozel weer verder over de E45 richting Arvidsjaur. En zo zijn de wegen dus de hele tijd. En daar rijden natuurlijk wel eens wat meer auto's, maar het is absoluut niet druk. Het is vandaag ook zondag. En zo gaat het nog kilometers door. En soms zijn ze aan de weg aan het werk, zoals hier. En dat biedt wat afwisseling, zeg maar. We zijn hier een stukje aan het fietsen, weg van de E45 waar we ergens langs staan. Allemaal dit soort weg, witte weggetjes op de kaart. En we hadden gedacht, we gaan even naar... Aha. Daar is de opgang naar de E45. En als ik hier een stukje doorfiets, hi. Wat zijn wij daar? Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipinge la faccia e il ghiaccio di blu. Woensdag 13 juli en we vertrekken net uit Dorothea, nog steeds Lapland, Zweden.
moeten even wachten op een of ander uitzonderlijk groot transport dat langs komt. Dat dus, denk ik. Windmolen. We staan hier weer ergens in het bos, vlakbij Langzele. En we zijn net even naar Graningenbroek gefietst. Flesjes verzameld. En nou komt er onweer aan, denken we. Althans regen. Dus we gaan gauw inpakken. Così non ritornerò più. Mi pinge la faccia e il ghiaccio blu. Per l'improvviso venivo dal vento rapido. Het is een camperplaats met wc-huisje, douche, we kunnen water halen, de toiletten legen. Daar is een secundair weggetje. En Naad, wat heb je bij? Wat wil je weten? Telefoon. Bakje. Bak, want? Reder. Een reder ter ondersteuning. Want we gaan bessen plukken. Bosbessen, om precies te zijn. We staan hier vlakbij. Op een camperplaats. En hebben gisteren gewandeld, iets van 17 kilometer. En we kwamen heel veel bosbessen tegen, maar toen hadden we niks bij om te plukken. Dus vandaag staat in het teken van de bosbes. En? Hoeveel heb je er al? 3 kilo. Oké. En hoeveel hebben we gescoord, Naad? Dus, dat kan wat worden.
En wat we ook hebben, dat... We zijn vandaag een stukje aan het fietsen. We staan met de camper in het bos vlakbij Nianfors. En het is hier nu ook best wel warm. Een graad of 23, denkt Renato. Maar dit is natuurlijk weer heel mooi hier. Het is goed te fietsen. Veel van dit soort wegen die prima te rijden zijn. We staan in Bolnes en we gaan hier even boodschappen doen. En weer likjes inleveren. Volle zak weer. Blikje na blikje. Het is donderdag 21 juli. En waar zijn we nou onderweg? Knikkenbreudfabriek. Dat klopt. In Lexand. Iets van 130 kilometer rijden nog. En we weten niet of we de fabriek kunnen bezoeken. Dat moet wel, hè? Ja. Maar er is ook een... hoe zeg je dat bij een knikkenbreud? Outlet. Outlet. Winkel. En we gaan gewoon even kijken. We zijn net daar vlakbij dat hoge gebouw bij de knikkenbreudfabriek geweest. Dit is de omgeving. Daar loopt Renato met zijn knikkenbreud. En dan moeten we daar een klein zandpad. En dan staan we daar. Achter die vrachtwagen. Je ziet ons nu niet. En wat we al die tijd ook gedaan hebben is mooie veren verzameld. Net als deze. En dit is de vangst van
de tijd dat we onderweg zijn. Na 200 meter links afbuigen, 70. Middag. Oh ja, het is middag. We zijn aan het wandelen in de bossen vlakbij Falun. En daar gaan we morgen naartoe met de fiets, dus ongeveer 10 kilometer. Want daar is een oude koperen mijn in 1992 gesloten. Maar te bezoeken, het ligt eigenlijk tegen het dorp aan. Dus we gaan even kijken. En Naad? Ja, zeker. En dan moet ik even bukken. Okay. Met je onder een... slagboom door. Ja. En dit is het Kalsletten. Het is een hooggelegen gebied. Weides, vee, hier was vroeger een nederzetting. Er staan nog steeds wat hutjes en er wordt nog steeds onderhouden en gehooid. Dit is een plek waar veel mijnwerkers en vooral de wat hogere in hiërarchie staande mensen in hun vrije tijd vaak naartoe kwamen om frisse lucht te happen. De kopermijn, waar we later namelijk naartoe gaan, die hier vlakbij ligt, zorgt ervoor, althans de smelterijen van het koper, zorgt ervoor dat hier tussen de 17e en 18e eeuw, 1850, de lucht dusdanig vervuild was dat er geen bomen meer groeiden vlakbij die mijn en bij die smelterijen, dat er geen dieren meer leefden. En om dus in hun vrije tijd, die ze waarschijnlijk schaars hadden, wat lucht te kunnen happen, kwamen veel mensen hier naartoe. Ook nu nog wordt er gepicknickt, worden wandelingen gemaakt. Het is een mooi gebied dat helemaal rondom in de bossen ligt tegenwoordig. Maar vroeger waren hier dus ook heel veel bossen weg, omdat die allemaal gerooid waren voor de mijn. Anaat, we hebben in de regen gewandeld, maar eigenlijk maar eventjes. De rest van de dag is het droog geweest. En we staan in het bos, een zijweggetje. En kijk, daar kun je ons al zien staan. Het is hier een doodlopend stukje. En we zijn hier aangekomen in Falun, bij de oude koperenmijn. Er staan allemaal gebouwen omheen, die gaan we nog even bekijken. Maar dit is de mijn.
Deze mijn is ook een van de bronnen van de rode verfstof. Het koperstof werd fijn gemalen met nog wat andere dingen gemengd. En daarmee werden huizen rood geverfd. In eerste instantie is het begonnen ook omdat de koning in 17 zoveel een koperdak wilde hebben. Maar hier in Zweden bouwt men met hout. Dus toen heeft hij besloten dat het dak dan met deze verfstof rood geverfd moest worden. En ja, wat de koning doet, dan volgen in ieder geval edele mensen met geld. Die allemaal schilderden ze hun daken en huizen uiteindelijk rood. Priesters volgden. En uiteindelijk is dus het meeste hier in Zweden rood. Als je het... als je je huis rood geschilderd had en de daken, dan had je dus geld. Dat kon je op die manier dan laten zien. Het is maandag 25 juli en we zijn op weg naar Uppsala. Maar ik wilde nog even wat zeggen over het Zweeds paardje. Dat is typisch voor Zweden, maar eigenlijk was het typisch voor de regio provincie Dalarna waar we nu zijn. Het is uitgegroeid tot een symbool voor heel Zweden. Het is een gevolg van huisnijverheid. En het is zo'n 350 jaar geleden ontstaan. En nou is het echt een must-have als je naar Zweden bent geweest om in je koffer mee terug te nemen. Ik heb hierna nog een paar afbeeldingen van het paardje. De meeste worden tegenwoordig gemaakt in een fabriek in Nusnes, als ik het goed uitspreek. Het paard van Zweden is van 35 kilometer, meter.